De hin van Kevin de Groot van Wienaam hebben flink wat aaien, maar de Groot moet er net om tinken om ze op te tikken. Ik zie aaien binnen onderzocht en er zit een te hoog dioxinegehalte in. Ben je daarvan geschrokken? Ja, best wel. Ik had het niet verwacht eigenlijk, om eerlijk te wezen. Boppen dat deelde hij geregeld aaien uit, om frun en kunde. Nee, dat doe ik nou ook niet meer, nee. Dat lijkt me niet handig. Dan loop je vriendenkring een beetje te vergiftigen, dus dat is ook niet echt de bedoeling. Wat gaat er nu met de kippen gebeuren? Ik denk dat ik die maar weg ga doen. Want ja, je kan de eieren toch niet meer eten. Ja, het lijkt wel leuk om huis zijn, maar ja, het kost allemaal ook. Dus hier en daar maar wat opruiming houden, misschien een paar overhouden, maar het meeste gaat wel weg. Net Eltsenier het te zwaar genoeg de aaien van de hin, die kan Siapje Cuperus, ik van Wienaam. Ik blijf ze gewoon eten. Volgens mij is het alweer een beetje overdreven, dus ik blijf ze gewoon eten, ja. Je bent net benauwd dat er dioxine in zit? Nou ja, ik heb ze onder dak, dus ik dacht dat het bij mij wel wat mooi voor. De aaien van Cuperus ben nog net onderzocht. Op dit stuit strunt de gemeente Haas bij de instanties op extra onderzoek. En stel er komt uit dat er echt een heel soort dioxine in zit, wat dan? Ja, dan denk ik dat leven, de hen het laatste hier westen. Dan houden we er dan mee op.